Dutch Blues Awards 2014 in de categorie bassisten. Zijn de volgende personen genomineerd: Jan Willem Slichting, Tenny Tahamata, Ruud Weber, Donald van der Hoes, en Patrick Sideburn Obrist. En de winnaar in de categorie bassisten is... Ruud Weber! En ja, ook voor Ruud hebben we een verrassing. Want ook zijn award wordt uitgereikt door een celeb. Zelfde bandje, King of the World. Hier is Gobert van der Kolm. Ja, wauw. Dan moet je aan je eigen bandmaat een award uitreiken. Nou moet ik ook nog iets leuks zeggen, zeker. Nee, Ruud is te gek om mee te werken. Hij is zo gedreven. Hij is altijd bezig, altijd fine-tunen, kijken of we meer kunnen doen. Daarnaast zingt hij natuurlijk ook. Ontzettend lastig, bassen en zingen tegelijk. Ik ben heel dankbaar dat ik met hem in de band mag spelen. En volgens mij zijn jullie heel blij dat hij op het podium staat, want anders hadden jullie niet voor hem gekozen. Ruud Weber! Fotomomentje. Alsjeblieft. Staat hij erop? Ik ga niet meer lachen. Dankjewel, Govert. Ook een hele fijne jongen. Govert van der Kolm, dames en heren. Dankjewel, fantastisch. Blues Foundation, dankjewel. Lisa, bedankt. Fijn dat je er ook bent vanavond. Dank aan iedereen die op mij gestemd heeft. Vooral de vaste kern daar. De harde kern. En last but not least, mijn vader, jongens. Ik had het hem beloofd. Mijn vader. Dankjewel. Veel plezier nog vanavond. Kijk, de gelegenheid ten baat nemen heet dat. Ruud Weber!